je komt de tentoonstelling die kast in, waarin een foto getoond wordt, maar dat weet je eigenlijk niet. Je vermoedt het, je vermoedt dat er iets moet gebeuren en je ziet alleen Kevin Carter verschijnen. En dan heel langzaam, door de tekstbewerking van Alfredo Jaar, van naar de climax toe, begin je te begrijpen wat hij bedoelt met die foto die je dan uiteindelijk gaat zien nadat er een enorme bam, zo'n flash is geweest. The Sound of Silence laat zien dat één beeld, één foto het verschil kan maken. In 1993 maakte Kevin Carter een foto van een uitgehongerd meisje in Soedan met een dreigende gier op de achtergrond en zet in één klap de hongersnood in Afrika op de kaart. Dat ene beeld heeft zo verschrikkelijk veel vragen opgeroepen aan het eind van de publicatie. Toen die foto door de New York Times, en dat is vaak een aanleiding voor de rest van de wereld om daar aandacht aan te gaan besteden. En toen is die foto gaan leven, letterlijk gaan leven. Carter won met de foto de prestigieuze Pulitzer Prize, maar kreeg tegelijkertijd veel kritiek. Hem werd verweten dat hij niet had ingegrepen. Toch snapt men zo wel dat Carter op dat moment voor die ene foto ging. De jongen heeft daar met zijn geschiedenis als fotojournalist, met de vreselijke dingen die hij zelf in Zuid-Afrika heeft meegemaakt al in zijn leven, zit daar en wacht zoals een fotograaf, een cameraman doet. Wat is een mooi beeld, wat is een mooi kader. Het lijkt hem niet te raken. Het lijkt hem bijna niet te raken. Hij wil iets mee naar huis nemen wat jou een klap om je oren geeft. En dat gebeurt. En dat is gebeurd. Verguisd of niet, Carter maakte wereldnieuws van het hongerlijdende Afrika, dat daarna pas onderwerp werd in toonaangevende Amerikaanse tijdschriften. Het is pas waar als je in Life had gestaan of in Time op de cover had gestaan. Wanneer ben je de belangrijkste mens op aarde? Als je op de cover van Time hebt gestaan. Wanneer is honger belangrijk? Op het moment dat het op de cover van Time magazine heeft gestaan. Dat is in 1987 geweest, dan gaat het nog over dieren. Heel langzaam komt dus de honger in beeld. Heel apart.